Bing TV. Internettelevisie op zijn turnouts. Luc, het gemeentebestuur heeft de stad onbestuurbaar verklaard. Uw reactie? Wel, zoals u net zegt, de gemeenteraad heeft inderdaad gestemd. En er waren 20 personen die dat ervoor gestemd hebben dat de turnout onbestuurbaar is. Wel, wij zullen morgen een brief richten aan de Vlaamse regering met de melding van de stemming. En dan zal de Vlaamse regering dus contact opnemen met de provincie-gouverneur die een bemiddelingsopdracht zal starten. En dan is het afwachten wat die bemiddelingsopdracht zal geven. Gaat dat nog zoden aan de dijk brengen, een bemiddelingsopdracht? Want het probleem situeert zich binnen een partij. Dat klopt, maar het is in ieder geval voorgeschreven in het kader van het gemeentedecreet. Die weg die zal moeten gevolgd worden. En dan zullen we zien wat de uitkomst is. En kunnen de brokken gelijmd worden, dan is het zo dat het huidige college zijn werk kan verder zetten. Is het niet zo? Dus slaagt zij niet in haar bemiddelingsopdracht, dan kan de gemeenteraad dus het ontslag van het huidige college vragen. Was dit niet een beetje de chroniek van een aangekondigde dood? Wel, ik zou zover niet durven gaan. Het is niet correct misschien om te zeggen dat er niks aan de hand was, maar dat het de verdeeldheid binnen N-VA zo sterk was, dat was voor ons toch ook wel een verrassing. Hadden jullie als CD&V niet vroeger een signaal kunnen geven, want jullie zijn tenslotte toch de ervaren rotten, naar een beginnelingenpartij als de N-VA? Hadden jullie als CD&V niet vroeger kunnen ingrijpen? Wel, het is zo dat N-VA 11 zetels had en wij 6, dat is de grootste partij. Ik denk binnen de werking van het college, en dat hebben we toch ook wel gezien binnen de commissies en ook binnen de gemeenteraad, dat wij steeds onze verantwoordelijkheid hebben opgenomen, dat wij ook gestuurd hebben waar kom. Maar het was duidelijk dat het dus binnen N-VA, dat er toch wel het moeilijk samenwerken was. En wij hebben altijd het motto gehouden van kijk, wij zullen ons constructief opstellen naar het besturen van onze stad. Maar als dat interne partijwerking is, dan houden wij ons daar handen af. Is er in Turnhout nog toekomst voor de N-VA? Ik weet niet, dat zal de toekomst uitwijzen. Dus dat is voor iedereen een open vraag. En we zullen dat moeten afwachten. Persoonlijke vraag, had u uw voorzitterschap niet liever anders gezien? Absoluut. Ik heb de voorbije maanden toch al wel het een en het ander tegengekomen. Maar kijk, dat is iets dat een mandaat, een verantwoordelijkheid die je opneemt. Ik heb dat tot op heden altijd correct en zo goed mogelijk proberen uit te oefenen. En ja. Ik heb geen glazen bol, dus dat is iets dat niemand had kunnen denken en zeker ook niet voorspellen, denk ik. Okay, dank u. Bing TV. Internettelevisie op zijn turnouts. Just Bing It. Just Blink It.